Yes, daar staat hij. Klaar voor vertrek. Klaar om naar Utrecht te gaan om zijn kentekenplaten te krijgen. Nu zijn ze nog Portugees. En zometeen Nederlands. Zo, hij is weer helemaal gefixt. En ik wil echt iedereen super bedanken die me heeft geholpen, want ik kon het echt niet zonder hun. Dus voor Anibal die me heeft geholpen om even de eerste vloeistoffen te verwisselen en dat ik op weg kon. En voor Adonis dat hij mij geholpen heeft om de bougies te verwisselen. En nou, die heeft me ook echt weer op weg geholpen. En toen ik vaststond in Bordeaux, dat de Lada Daru app me gewoon super heeft geholpen met gelijk reageren. En voor Jochem, die me hier nog even met de Elektra heeft geholpen. En wat fine-tuning en wat tips, echt super fijn. En natuurlijk Dani en Christina, dankjewel dat ik hier op jullie terrein lekker aan de auto nog mocht klussen. En nou ja, gewoon, ik ben heel blij dat iedereen me zo heeft bijgestaan via de app. En dankjewel en tot het volgende avontuur. Nou, ik rijd naar Utrecht. Hij rijdt echt super smooth. Alles is lekker gefixt aan de Panda. En nu is het je grote vriend. Nou ja, even lekker wassen in Utrecht samen met Helen. En dan is dat de afsluiter van de reis. En dan krijgt de Panda een nieuwe kentekenplaat. En dan mag hij naar een andere eigenaar. Dan heb ik hem helemaal mooi gemaakt, klaargemaakt. En dan hoop ik dat iemand anders er nog heel veel plezier van gaat hebben. Nu heb ik er nog even plezier van. Hoi! Je zal het nog een bierkoud zetten. Dan krijg je een koude bierdouche. Oh, zet die andere. Wat is die andere? Oh god. Maar dat hoort gewoon zo. En dat is die blauwe dan weer. Hadden we al geproost? Proost. Cheers. Prut. Pruttel. Ja, hij krijgt gewoon hele normale Nederlandse kentekens. En dan is dat gewoon helemaal een normale Nederlandse auto. Fix jij het dak even. Ja, ik doe het wel weer. Kijk, zie je dat? Dat daarvoor zit zo'n Ja, maar dit ding lichtje. Dat is niet lang genoeg, hè? Niet wel hoor. Echt wel? Het zit gewoon vast. Echt? Oh, wat vet. Wat raar. Cool. Zo slurf. Nou, heb ik toch nog iets gedaan. Yes. Helen heeft het gefixt hoor. Komt-ie. Oh. Beetje gas bij. Ja. Oh. En het is geen stuurbekrachtiging, hè? Oh ja. Oh, Maar je kan hem ook wel in z'n tweeën hoor, als je wil. Die één is namelijk heel kort. Ja. Voel je? Je moet nu al schakelen naar 2. Ja. Ik trek heel vaak in de 2 op. Dat zeggen ze op internet ook. Ah, die 1 joh. Die Gewoon spek en echt bonen. Maar als je dus al rijdt en dan terug naar de 1, dan vindt hij echt niet leuk. Dus doe dat gewoon maar niet. Gewoon als je stilstaat, dan kan je wel in z'n 1. Als Ja. je weggaat. Ja, gewoon. En dan bijvoorbeeld als je nu wil gaan voorbereiden voor een bochtje, dan zet ik hem altijd gewoon in z'n 2. Dat is toch hilarisch? Dat is monster. Ja toch? Mooie auto, van wie is die dan? Oh, dit mag er niet. Waar zit die toeter nou? Nee, ik zet hem uit. Ja. Ik moet hem even weer in de lilliputterstand zetten. Nee. En ik wil even laten zien dat het nu echt pijpenstelen regent. Kijk maar. En dat het dakje totaal niet lekt.
heb morgen een keuringsafspraak. Maar ik heb niet zo'n eendagskenteken bij de keuringsafspraak. Heb ik niet aangevinkt toen. Oh, oké, dus ik begrijp dat u naar een keuringsafspraak moet morgen. Ja. Maar dat u vergeten bent om een eendagskenteken aan te vragen. Ja, ja. Ja, die kan ik zo voor u aanvragen nu hoor. Dat krijgt u binnen een paar minuten zo in de mailbox. Oké. Het is ondertussen al 7:15 's ochtends, maar ik moet nog nummerplaten maken. Helen, je stift is op. Voor, achter. Woe. Zo, autootje. De laatste dag als Portugeesje. Morgen word je een Nederlandertje. Vandaag gaat hij door de RDW. Gelijk starten, hè? Oh, ik zal nog even kijken. Lampjes. Dan gaan we, hè? Een beetje warm worden. Ik moet ook nog een beetje warm worden. Het is 7:30. Daar gaat hij. We moeten naar baan 1. Baan 1, 1. We mogen dus niet filmen. Dat is wel jammer. Yo, extreme close-up. We gaan naar baan 1. Dat heb ik al verteld. Dat is oud nieuws, joh. Wel een vette werkplek hoor. Ik wil ook nog zo'n geul. Ja. Wel opletten dat je er niet invalt. Nou, succes! Doei! Nou, daar gaat hij. Onze Hollander. Het is nu een Hollandse panda. Was je zenuwachtig dat ze toen een stukje riepen? Nee. Hij is klaar? Nee, maar ik ben wel even benieuwd naar wat hier nou op staat als CO2-uitstoot. Emissieklasse. B00. Klinkt als een boek. Dat klinkt goed. 0 is goed, toch? Ja. Nou, platen Even erop, die ja. platen erop. Helens ellende. Ik heb wel veel betere tijrappers. Oh, een lekkere dikke ei. Ik had gisteren zo geen zin om dit nog te doen. Krijg je nu binnen 4 dagen? Ja, ik ga nu die Jij? aanmelding doen. Weet je waar wij zaterdag heen gaan? Ja, de dikke 4DX Fast and Furious. Zo bewegende stoelen en En daarna sneeuw gaan in we je face. geheel geïnspireerd op Fast and Furious als een malle naar Schiphol. Oh ja, want de film is klaar en dan moet ik eigenlijk al op Schiphol zijn. Maar dat is nog 3 kwartier rijden of zo. Ja, 40 minuten. minuten. 35. En je mag maar 100 op die weg. Nou, het is gelukt. Ja, super fijn. Yeah man. Hoe makkelijk was dat? Het is toch wel een mooi momentje hè, dat hij dan Nederlands wordt. Ja. Ja, dat is eigenlijk een soort geboorte is dat, hè? Ja, een soort emigratie van hem. Finishing touch. Je lampjes gaan niet, hè? Heerlijk. We gaan doei zeggen Ja. tegen de Fiat Panda. Komt-ie hè? Dag Fiat Panda! Doeg! Groen, tot snel. Nee. Volgende keer in Portugal. Want dan mag je in de Lada Niva, die moet ik dan klaar hebben. En de Papa Piaggio. Precies, daar lekker wat.
are prohibited anywhere on board of this aircraft. And for your and our safety, please. 3 weken later. Oké, niet bij de eerste keer. Potverdikke me. Waar druppelt hij nou uit dan?